Happy Valentine. Wat was dat? Hoe was dat? Dat is een pannenkoekenportret van u? Oh, fijn, dat is precies een mislukte deelbal. Ah, je vindt het niet goed. Ik heb ook iets voor u. Kostuum. Dit is uw trouwkostuum. Ik heb dat laten verstellen, een paar maatjes groter. En vanavond zijn we dan assortie, want ik doe mijn rood kleedje aan. Sorry, patatje, maar ik ga niet mee vanavond. Maar jij moet mee. Wij zitten aan de erentafel. Maak maar zo'n kartonnen versie van mij mee. Niemand gaat het verschil merken, hè? Dat is de belangrijkste avond van het jaar voor Connie en Clyde. Waarom vriend jij zo tegen? Ik vriend niet tegen. Ik confronteer u heel concreet met uw gedrag en ik uit mijn ongenoegen daarover. Die draait wel bij. De papi zal er eens mee klappen. Denkt u? Tuurlijk, dat. Kom eens hier, Pateke. Nee. Taradadada.